Heerlijk. Echt weer eventjes genieten. Ja, lekker. Bijzonder. Heerlijk, maar erg vermoeiend de eerste keer. De conditie is helemaal weg, maar het komt zo weer een beetje terug, hoop ik, geleidelijk aan. Zwembad De Waterlelie in Aalsmeer is eindelijk weer open. Vanwege het coronavirus moest het zwembad de deuren wekenlang gesloten houden. We zijn zo verschrikkelijk blij dat we open zijn. We hebben 2 maanden eigenlijk gewacht. We konden niet open, we mochten niet open. En we zijn verschrikkelijk blij dat we weer open kunnen. En dat we onze bezoekers met open armen kunnen ontvangen gewoon. Tot 2 maanden geleden zwom ik ongeveer 4 keer per week. Dus ik miste het enorm. Raar allemaal, hè, natuurlijk. Wij zwemmen elke week, altijd. Nou ja, dat doen we, het is al 20 jaar. Ja, als je dat op een gegeven moment niet meer kan doen, ja, dan is dat heel erg bijzonder natuurlijk. Ook bijzonder zijn alle maatregelen die zijn genomen. Zoals geen gebruik van de toiletten. Ja, nou, het is even wennen. Ja, als je het weet, kan je erop voorbereiden natuurlijk. Hè. Drink je thuis gewoon een bak koffie minder of een pot thee minder. En er zijn meer maatregelen. Alles is eenrichtingsverkeer. Die mensen die gaan daar zwemmen, die mogen 3 kwartier mogen ze zwemmen. En dan moeten ze wel van tevoren online moeten ze reserveren. Want er mogen van het RIVM niet te veel mensen in het gebouw zijn. We blijven met die 30 banenzwemmers blijven en 14 mensen met de sportgroepen. En de zwemleskinderen die gaan in groepjes van 9 kinderen per instructeur gaan die gaan dan beginnen. Het idee is om thuis alvast over je zwemkleding en je gewone kleding aan te trekken en in een sporthal hier je om te kleden en te gaan zwemmen. Pas daarna komen deze kleedhokjes in beeld en dat betekent dat je hier je natte zwemkleding vervolgens weer uitdoet, je afdroogt en vervolgens met gewone kleding snel naar huis toe gaat. Heeft u een veilig gevoel? Ja hoor, perfect. Ja, ja, kan niet beter. Afstand, chloor. Nee, dat is goed voor het rijden.